Die ik bij Zoetermeinen gekomen, nee. Ja, we zijn met verhuisd met het hoofdkantoor. Dat staat tegenwoordig in Maastricht. En aangezien alles van het gas af moet, hebben we de Sint-Pietersberg opengegraven. Daar schijnt kolen te zitten. Tenminste, er zit in en dat heet kolen. Dus hadden ze zich een beetje vergist, dus we staan hier nu een beetje verloren. Maar goed, we hebben het te drinken gekregen. Dus ik denk dat we gewoon blijven. We vinden het wel gezellig, hè. Het is een zwaar werk natuurlijk ook voor het veugeltje. Is dat voor de gezelligheid in de mijnen? Ook, als er blijft leven is het wel voor de gezelligheid. Als er doodgaat, moeten we rennen. Is Beppie? Beppie? Ja. Een echte zangvogel. Een echte zangvogel, ja. Maar hij heeft vandaag een beetje last van de stem. Ja. Is hem daar te eten? Te eten? Een beetje kroket. Slaap. Pils. Stoervlees.